ziet. Of wie weet wel de hele kop. Maar wat je daar dus ziet gebeuren, die vlammen. Mannen de hele week druk gesleuteld. En dan dit. De oppakking, want daar zit een beetje maar gepest papier tussen. En jullie hebben wat anders, hè? Ja, hier is gewoon aluminium tussen. Aluminium koppak. Vandaar dus die felle vlammen. Waarschijnlijk wel, hè? Dat wegbrandt. En dan hebben we het over The Never Satisfied. En ook hier gaat het niet goed. Dat zijn, ik zie jou al kijken, Arco. We gaan eens kijken naar Woody Woodpecker, waar die gaat eindigen. En dat lijkt op een volbol. En we hebben nu eens een volbol. Kijk, en dan gaan we eens kijken of die naar de volbol kwam. Asterix. En wij hebben de tweede finalist erbij. En kijk eens, de wielen heel mooi laag. En dan denk ik, daar kan ik best mee leven. Daar kan ik best blij mee zijn. En die gaat eens kijken met de Mad Max waar die gaan eindigen. Wie weet de finale plaats. Nee, geen finale plaats. Finale gaat beginnen met Woody Woodpecker. En hebben wij dan hier de eerste afstand. Maar goed, wij gaan eens kijken. Wij hebben een afstand van 89-39 staan. Dus kijken wat Jack Steiner daar tegenover zet. En hij gaat er voorbij. Kijk eens, grote glimlach bij de teamleden. Ja, natuurlijk. Om deze winter nog eventjes te buiten. En wij gaan kijken naar de Daar gaat het gas eraf. Ik kon even niet zien.